Roy Orneus. Goedemorgen, Engelbert. Goedemorgen. Wat ben je aan het doen? Ik ben even aan het kijken wie er ten eerste allemaal lid zijn geworden vorige week. Dus die krijgen nog een mooie attentie van Kwik. Hoofdcoördinator van dit gebeuren, de zaterdagochtend trainingsgroep. Ja, klopt. JO6. JO6, zaterdagmorgengroep, de allerkleinste bij Kwik. En dat doen we nu 5 jaar met heel veel plezier. Het begint hier op het hoofdveld. 4, 5 jaar, hoe oud zijn ze? Ja, sommigen stromen al met 4 in. Sommigen stromen ook met 4 in, is net iets te vroeg. Dan laten we ze nog even een halfjaartje wachten. Maar dat zijn de allerkleinste. Lekker onbevangen. Ouders lekker gezellig erbij. Veel trainers op het veld. En grote gezelligheid. Al spelende wijs. Het leren van voetbal. We mogen 8 keer meedoen vrijblijvend. En dan krijgen ze van mij een appje. Ik heb overal van de ouders heb ik de telefoonnummers. Krijgen ze een appje, dan staat daar een linkje naar de ledenadministratie. En dan kunnen ze zich lid maken. Jarenlang, veel jarenlang, heeft Herman Orloeus die kar hier getrokken. Jij bent er dus 5 jaar mee bezig nu. Ja. Waarom heb jij dat overgenomen van Herman? Ik heb altijd wat bij Kwik gedaan en dat blijft toch jeuken. Dus je wilt toch nog iets voor de club blijven doen. We hebben met een hele grote groep aan tafel gezeten. En uiteindelijk heb ik de scepter gepakt, zeg maar. Ja. Pouter Lammerink, ik dacht dat jij voetballer bij Kosk was in Omassum. Ja, dat was vroeger, hè. Maar ik woon tegenwoordig in Olzaal. En met zo'n mooie club wil je natuurlijk ook gewoon training kunnen geven. Dat zijn mooie woorden. Maar niet voor niks dan jouw zoontje doet mee, denk ik. Ja, zeker. Benjamin die is daar nu aan het spelen. Dus, en dat moet een beetje begeleid worden, dus dat is hartstikke leuk. Wat is jouw rol? Een beetje begeleiden van de jongens, dat ze lekker kunnen voetballen en dat ze plezier hebben. En Benjamin vindt het leuk dat papa erbij is? Uiteraard. Vinden alle kinderen vinden altijd leuk dat de ouders meegaan en meer helpen. Wij zijn hier voor Kwik TV, dus je komt echt op televisie. En Benjamin, hoe lang ben jij hier al bij? Heel lang. Ja, vind je het leuk? Ja. En ik heb net jouw vader gesproken. Ja, dat weet ik. Waar is hij dan? Daar. Vind je het leuk dat papa erbij is? Ja. Wat doet papa dan? Trainen. En wat nog meer? Voetballen met ons. Mijn papa is daar. Oh, die staat. Oh, kijk, dat is jouw papa. Hey, die is ook bij Kwik, of niet? Ja. Wat doet hij bij Kwik dan? Trainen. Oké, hoe heet jij dan? Lilius. En vind je het leuk? Ja. Wat vind je het allerleukst bij voetbal dan? Stickertje. Ik was net op voetbal. Oh, en? Dat was leuk. Vind je het leuk? Hoe lang al dan? Eerste keer? Ja. Vind je het leuk? Hoe heet je dan? Yassine. Demi, hoe raak jij je zo verzeld? Door school, voor maatschappelijk stage. Welke school doe je? Tens Carmen College. Je moet dan punten verzamelen voor je school? Je moet gewoon hier 20 uur gaan werken en dan... Ja, daar krijg je daar cijfer voor. En waarom heb jij voor Kwik gekozen? Omdat ik ook zelf op Kwik hier zit. En het leek me heel leuk om kinderen te gaan laten trainen. Herman Orloeus. Engelbert. Jarenlang eigenlijk de kartrekker hier van dit gebeuren. Maar je kunt niet laten. Ik heb met Roy een goede afspraak gemaakt. En die luidt? Als ik zin heb, kom ik. En als je me nodig heeft, moet je op tijd bellen. Maar mooi dat je hier bent. Ja, ik vind het nog steeds leuk. Ja. En na alle bezoeken die ik natuurlijk ook aan de hockey en mijn kleinzoon bij de voetbal moet brengen, probeer ik hier, als ik tijd heb, nog even aanwezig te zijn. En wat wil je nog beter? Ja, dit weer? Een leuk clubje. Ja. Maar die jongens wachten. Dus, Ga er maar zo weer naartoe. Ja, 3. Nou Roy, we hebben al een prachtige sfeer opgetekend hier, Jasper en ik. Prachtige ochtend, mooi weer. Maar even over aantallen. Hoeveel mensen lopen hier vandaag op Paaszaterdag? Ja, het is natuurlijk Paaszaterdag. We hebben momenteel hier 40 jongetjes lopen en meisjes. En het zal natuurlijk in verband met Paasweekend komen dat er een aantal niet op zijn. Maar op papier hebben we er 60. Wij hebben, 2 keer per jaar hebben wij een wisseling naar de Fabri. En dan gaan er rond de 30, 35 gaan dan over. Op basis van
leeftijd en kijken of ze het aankunnen of niet. En heb je hier gewoon alweer 60 mensen, 60 jochies en meisjes op papier staan? Ja, en het mooie weer komt er weer aan, dus ik denk dat wij binnenkort weer rond de 80 zitten, waar we eigenlijk elk jaar wel een beetje op zitten. Het is gewoon genieten net tussen die jochies, toch? Het is het mooiste uurtje in de week, zeg ik altijd. Ja. Top voor elkaar, wild gezelligheid, niks hoeft, alles mag. Dus. Hartstikke mooi, dankjewel. Graag gedaan.